Die eerste stappen van een kindje, wie het zich vasthield aan de tafel en dan los moeten laten. Kijk wie dat lag en wie dat beweegt, leut zich niet bij je. Mijn bewegen in de wereld, soms zoek ik nog de tafel. Ik probeer om los te laten. Duksten ben ik grutsch en soms scharoets niet. Je hebt er niks van te wenjen. Het is wie een steen, der vult in stilstand water. Het is de steen, den vult. Als der steen den vult, als den kring voor kring ontsteed en weer sturf. Ha ha ha. Laatste arme van een mens. Wieder hun gaan zien leven, dan los moeten laten. Was bewegen in de wereld, soms zoeken voor de tafel. Vermaken rimpelingen. Saartje van Kamp. En Timo Gijzen.